Werkjouwersorganisatie VNO-NCW wil dat er alsnog een spoorlijn online wordt tussen het Heerenveen en Grens. De verbinding zou wichtig zijn om het noorden economisch sterk te houden. Landelijk voorzitter Bernard Wientjes roept in een brief de belutste gemeenten en provincies op om haar daarvoor in te zetten. Het tal keepsnijden in Ljouwert moet flink naar onderen. Dat vinden de SP, de ChristenUnie en het CDA. Op dit staat binnen er al jaren 19 keepsnijden en dat vinden de partijen te volle. In een enquête zullen ze de komende weken vernemen hoe de ondernemers in de binnenstad er zelfs op denken. Consumenten jouwen volle minder uit om het opknappen en inrichten van haar huis. Dat blijkt uit cijfers van de ING. Bouwmerken en do-het-zelfs-winkels zeggen haar verkeer zo'n 2008, maar een zesde waarom erin. Bij meubelzaken weer het zelfs nog meer. Sportclub Cambuur had de eerste wedstrijd van de play-offs voor de promotie naar de Eredivisie met 2-0 woon van MVV. De doelpunten waren makketer Martijn Barto en Leon Hezen. Cambuur had daarmee een goede uitgangspositie voor de return van komende sneeuw in Ljouwert. Joen en vannacht bewolkt waar met een temperatuur tussen de 8 en de 10 graden. Morgen krijgen we enkele reën- en tongersbuien en wordt het zo'n 14 graden.